Welkom bij weer een nieuwe video. Vandaag gaan we het hebben over isolatie en over compound oefeningen. Waarom is het soms beter om met een isolatie oefening te beginnen dan met een compound oefening? Komt-ie! Om deze video te begrijpen moet je weten wat een isolatie en wat een compound oefening is. Bij een isolatie oefening leg je de nadruk op één spiergroep. Wanneer je een isolatie oefening uitvoert, dan zijn er natuurlijk altijd spiergroepen actief die het gewicht afremmen of stabiliseren, maar dat zijn niet de spiergroepen waar we ons op focussen. Een duidelijke isolatie oefening is bijvoorbeeld een barbell curl. Tijdens een barbell curl leg je overduidelijk de focus op de biceps. Een voorbeeld voor een compound oefening zou zijn een squat of een bench press, etc. Als we de bench press als voorbeeld nemen, dan gebruik je niet enkel je borstspieren, maar ook je triceps en een deel van de spieren in de schouderkop. Wanneer je de bench press goed uitvoert, dan spelen de been, buik, rug, etc. ook allemaal een hele grote rol. Maar de voornaamste focus ligt op de borst, de triceps en de voorste deltoid. Dus, kort samengevat, tijdens een isolatieoefening leg je de nadruk op één spiergroep en tijdens een compound oefening leg je de focus op meerdere spiergroepen. Normaal gesproken begin je de training juist met compound oefeningen, omdat compound oefeningen meer spiergroepen bevatten en des te meer spieren je gebruikt, des te meer energie dit gaat kosten. Normaal gesproken zijn de compound oefeningen ook veel lastiger uit te voeren. Je hebt net iets meer techniek nodig dan met isolatie oefeningen. Dus daarom zou je ook met een compound oefening willen beginnen. En daarnaast komt dat de hormonale respons ook aanzienlijk groter is dan met isolatie oefeningen. Je maakt dus meer hormonen aan als je meer spiergroepen aanspreekt, oftewel compound oefeningen doet. En het laatste verschil is dat compound oefeningen ook nog eens minder tijd in beslag nemen. Je kunt namelijk met één oefening veel meer spiergroepen tegelijk aanspreken. Wanneer je iedere spiergroep in je lichaam zou gaan isoleren, dan ben je wel even bezig. Het is niet onmogelijk, maar het is niet altijd even praktisch. Nu hoor ik je denken, oké, Raymond, je noemt net alle voordelen op van compound oefeningen. Je hebt meer concentratie nodig, je hebt meer energie nodig, je kan meer spiergroepen tegelijk aanspreken, hormonale respons is groter. Waarom in zou ik dan isolatieoefeningen eerst gaan doen en daarna pas de compound oefeningen? Om dat gedeelte van deze video uit te leggen. Dus dan moet ik een voorbeeldje geven. Stel je voor, je traint voor een mooi gespierd lichaam. Je doet aan bodybuilding of je wilt gewoon een iets gespierde lichaam. En er loopt een spiergroep achter. Stel je voor je borst. Je vindt dat je borst wel wat meer massa mag kweken. Weet je, je bent tevreden over je armen, tevreden over je buik. Maar je borst loopt iets wat achter en je denkt, oké, daar moet meer volume in. Die moet wat groter worden. En om die borst groter te maken, ga je meer bankdrukken. Na een halfjaartje bankdrukken heb je niet het gewenste resultaat. En je bent tot de conclusie gekomen, mijn borst kan gewoon niet groeien. Het is niet anders. Die armen die groeien gewoon sneller dan mijn borst. Dit zou verschrikkelijk zonde zijn en heel vaak is dit dus niet het probleem. We gaan even terug naar de benchpress. Je voert de benchpress goed uit en je maakt netjes, gecontroleerd, 3 setjes van 12 herhalingen. Je neemt niet te veel rustpauze en die 12e herhaling kost flink moeite. Nummer 13 had dan ook echt niet meer gegaan. Je stopt al je energie erin, maar toch werkt het niet. Wat is hier aan de hand? Heel veel mensen die voelen niets tijdens hun training. En dan heb ik het niet zozeer over een pomp krijgen of de barbel op je keel krijgen. Dat voel je sowieso wel. Dat is niet wat ik bedoel. Wat ik bedoel, dat is dat alles op de automatische piloot gaat. Je volgt een schema. Misschien doe je deze meerdere keren per week. Misschien doe je meerdere keren per week dezelfde oefening. En dan kan het voorkomen dat wanneer je die oefening doet, je eigenlijk gelijk switcht naar de volgende oefening. Laten we een belangrijke compound oefening als voorbeeld nemen. De bench press, het bankdrukken. Als je deze oefening hebt gedaan, wanneer heb jij voor het laatst echt nagedacht? Oké. Ik ben klaar met deze oefening. Wat voel ik nu? Hoe voelt mijn lichaam aan? Als je goed gaat nadenken, zijn mijn triceps echt op? Is mijn borst echt op? Geef mijn schouders het? Misschien net je linkerarm wat meer dan je rechterarm? Even een momentje van nadenken. Daar gaat het in deze video om. Om bij het bankdrukken te blijven. Het merendeel van de mensen die weet dat natuurlijk de bankdrukken een goede oefening is voor de borst, maar ook voor de triceps. En stel je voor, jij bent aan het bankdrukken. Je maakt netjes je 3x12 herhalingen en daarna ben je helemaal gesloopt. Die barbel die komt niet meer omhoog. En voel je dan echt wat aan je borst? Het kan best zo zijn dat je borst aanzienlijk sterker is dan je triceps. Dus je bent aan het bankdrukken en je triceps die raken vermoeid. Dus oké, je hebt een goede prikkel gegeven aan je triceps,
maar in je borst zit eigenlijk nog vrij veel energie. Wat gaat er dan gebeuren? Dat je triceps wel gaan groeien en je borst niet. Je geeft simpelweg je traint niet met de juiste intensiteit voor de borst en je doet geen juiste oefeningen voor de borst, waardoor die dus gaat achterlopen en je hem gewoon geen reden geeft om te gaan groeien. Om dit probleem op te lossen kun je je borst van tevoren gaan vermoeien, zodat hij ook moet gaan werken tijdens het bankdrukken. Je kiest dus eerst een isolatieoefening voor de borst, zoals een dumbbell fly, en pas daarna begin je met het bankdrukken, oftewel de compound oefening. Normaal gesproken wordt deze methode in superset uitgevoerd. Je begint bijvoorbeeld met dumbbell flies en daarna doe je zo snel mogelijk de benchpress. Pas daarna neem je je rust en wacht je op je volgende setje. Misschien schieten er nu twee vragen te binnen. Nummer 1 is, gaat de spieren die achterlopen niet vanzelf groeien? Dus in mijn voorbeeld, gaat de triceps niet vanzelf groeien als je maar vaak genoeg bankdrukt en daarna komt hij op gelijk niveau met de borst en dan gaat de borst ook vanzelf groeien. Ja en nee. Uiteindelijk zal dat natuurlijk wel gaan gebeuren. Alleen het is natuurlijk wel hartstikke zonde als dat een half jaar gaat kosten. Misschien nog wel een langere tijd. Want je zou natuurlijk heel makkelijk kunnen gaan bankdrukken en je weet dat je triceps op zijn door gewoon daarna een oefening erachteraan te doen. Door alleen maar gewoon goed na te denken wat je doet tijdens je training is het probleem eigenlijk opgelost. Daarbij komt dat, stel je voor je volgt een standaard bodybuilding ritme, een standaard routine, een standaard schema en pak een beetje, doe 3 oefeningen voor de borst, 3 oefeningen voor de tricep. Ja, dan sloop je dus eigenlijk je borst evenveel als je triceps. Eigenlijk misschien nog wel een tikje minder, omdat je natuurlijk die twee spiergroepen combineert met het bankdrukken. En dan zou je dus alsnog die triceps meer vermoeid maken als je borst. Als je de oefeningen gelijk houdt. Terwijl als je eventueel 1 oefening van die triceps afhaalt, dat je maar 2 oefeningen voor de triceps doet en 3 van de borst, je na verloop van tijd op gelijk niveau komt. En vraag nummer 2, waarom doen we niet gewoon wat we altijd doen, eerst de compound oefening en dan de isolatieoefeningen? Als dat werkt, gewoon sowieso blijven doen, want dat werkt ook gigantisch goed. Daar zou ik sowieso, ook of je nou beginner of gevorderde bent, standaard mee beginnen. Wat ik uitleg is niet zozeer een methode, het is meer een methode om een achterliggende spiergroep bij te laten werken, om die op gelijk niveau te trekken met andere spiergroepen. Daarbij komt dat heel veel mensen om de 6 tot 8 weken van schema wisselen. Moeten vervolgens alle oefeningen weer opnieuw aanleren, weer even wennen, even de juiste intensiteit vinden. Dat kost veel tijd. Dat is ook gewoon zonde. Je kunt ook zeggen van oké, ik heb mijn standaard 8, 12 oefeningen. En daar switch ik er 1 of 2 van door de pre-exertion training methode toe te passen. Daarbij komt ook dat sommige spierroepen als het ware slapen / niet wakker zijn, die je slecht kunt activeren tijdens een oefening. Dit is dus ook een methode om eigenlijk die spiergroep wakker te maken en dan een volgende oefening gaan doen. En om dat wat meer uit te leggen zal ik een voorbeeldje geven. Een van de eerste belangrijkste opdrachten die mijn klanten moeten leren is dat ze moeten leren om hun billen en hamstrings aan te spannen. Wanneer je squat gebruik je deze spierroepen heel veel. Zeker wanneer je deadlift gebruik je deze spierroepen nog meer. Het probleem is alleen dat heel veel mensen dit niet kunnen wanneer ze of squatten of deadlift of een oefening uitvoeren. Ze hebben gewoon nog nooit geprobeerd of ze zijn het verleerd om hun billen en hamstrings aan te spannen. Wat ik ze dan vaak laat doen, dat zijn een aantal glute bridges met een licht gewicht totdat ze de oefening goed kunnen uitvoeren. Door deze oefening activeer je de hamstrings en billen en weet het lichaam welke spieren het moet aanspreken wanneer je deadlift. Als ze hierna een andere oefening gaan uitvoeren zoals een deadlift of een squat, dan is het veel makkelijker om die spierroepen te activeren omdat ze eigenlijk al een beetje pijn doen, een klein beetje verzuurd zijn en je lichaam dus wat proprioceptievermogen geeft van oké, ik voel al iets, dus ik kan het ook beter aanspannen. Dat is dus ook een vorm van pre-exertion training, alleen dan iets wat aangepast. Ben je nieuw op dit kanaal? Wil je nog meer van zulke soort video's zien? Neem dan eens een kijkje op het kanaal en dan kun je natuurlijk ook abonneren zodat je iedere week een nieuwe video ontvangt. En voor iedereen, en ook de trouwe abonnees natuurlijk, bedankt en tot volgende week.